We zijn in Berlijn voor de IFA, de grootste technologiebeurs. En dit is ook de beurs waarop Huawei zijn eerste telefoon van de Mate-serie heeft gelanceerd. De Mate 20 Lite. Hoi, ik ben Marijn van Bright. Even echt een hele korte video over deze Mate 20 Lite. Het is de eerste telefoon in de nieuwe Mate-serie van 2018. Vorig jaar hadden we de Mate 10. Dit jaar hebben we de Mate 20. En er komen verschillende versies van, zoals de Mate 20 Pro. Die wordt 16 oktober aangekondigd. En dus ook de Mate 20 Lite. De Lite versie van de Mate is een telefoon voor de zakelijke markt, maar dan in het wat lagere segment. Hij gaat €400 kosten. Maar als je baas zo karig is om jou een telefoon van €400 te geven, dan kom je hier mee prima weg. Want geen een van jouw klanten of je zakelijke contacten zal je hierom uitlachen. Want hij ziet er namelijk echt heel goed uit. Het is gewoon een high-end telefoon aan de buitenkant, zoals we van Huawei tegenwoordig wel gewend zijn. Helemaal aluminium behuizing. Geen wireless charging dus. Aan de voorkant zit een 24 megapixel en een 2 megapixel om selfies te maken. En natuurlijk kan je daar Huawei's beauty filter overheen gooien. Over de batterij kunnen we kort zijn. 1. Dat hebben we niet getest. 2. Hij is heel groot. 3750 mAh. En volgens de spec sheet die we hierbij kregen, zou die 500 uur standby kunnen staan. 4 GB RAM, 64 GB aan opslag. De mogelijkheid om er 2 simkaartjes in te stoppen. Dat is handig als je zakelijk met privé wil combineren natuurlijk. Ja, en verder is het gewoon een heel fijn toestel. En de camera, die valt me dus absoluut niet tegen voor een €400 kostend toestel. Ik heb er al een beetje uit mogen proberen. En kunnen proberen. En de foto's zien er eigenlijk heel goed uit. Totdat je de kunstmatige intelligentie inzet. Want dan zie je dus dat Huawei kunstmatig de kleuren wat laat oppoppen. Bijvoorbeeld, ik heb net een foto gemaakt van het uitzicht. Als je zonder kunstmatige intelligentie kijkt, dan ziet die foto er heel waarheidsgetrouw uit. En is ook best wel scherp. Maar doe je de kunstmatige intelligentie aan, ja, dan zie je dat het gras bijvoorbeeld wat je daar ziet, er echt keihard eruit knalt. En hetzelfde geldt voor dit croissantje. De ene foto is volgens mij prima, hartstikke goed. Doe je de AI aan, dan wordt het croissantje een beetje rood in plaats van bruin. Ja, ik vind het gewoon eerlijk gezegd niet heel erg mooi. Dus gebruik de camera vooral, maar gebruik hem zonder kunstmatige intelligentie. We gaan deze telefoon natuurlijk nog uitgebreid testen de komende tijd bij Bright. Er komt vast een review van, dus hou ons in de gaten. Vergeet niet te abonneren, like deze video als je hem leuk vond. En ik zie je de volgende keer. Ciao!